Oké, goedemorgen. Nou, nieuwe dag. We hebben net hier in Kommen geslapen. Mijn oude schoolgebouw is het geweest. Het is nu een hotel / bed and breakfast. Gerund door een heel aardig koppel op leeftijd inmiddels. Ze zijn nu hier 40 jaar geleden mee gestart. En het was allemaal prima voor elkaar. Het wordt wat gedateerd, maar ja, krijg je het na al die jaren. Ik denk dat ik het helemaal kwalijk nemen. We gaan nu richting Belfast. En dat gaan we via een omweg doen. Anders rechtstreeks gaan zou ik er een half uur al zijn. Als je pas na 3 uur kan inchecken, gaan we een mooie toeristische route doen. Ik hoop dat het weer een beetje meevalt vandaag. Het heeft de hele nacht geregend. We gaan het meemaken, zeg je dan. Oh, de mensen aan het kajakken. Ook weer een eigen stenen brug gekomen. Cross Island. Vlakbij het hotel op een paar eilandjes lag onder andere deze ruïne. En vlakbij heeft ook een klooster gestaan. De plek kon je ook nog bezoeken. Niet echt mijn interesse, maar wel leuk om te zien. Hier ben ik weer onderweg naar Downpatrick en vandaar rij ik weer door naar Strangford. Daar gaan we de pont op en dan gaan we weer de A2 weer volgen. Coastal Way.
nemen het pontje. We zitten weer op de route waar we gisteren van af zijn geweken. De coastal route. Mornal coastal route. En hier vandaag gaan we dus richting Belfast, langs de kust. Mocht ik nog niet gezegd hebben, Belfast blijf ik 2 nachten slapen. Morgen ga ik daar weer een city tour doen, een free walking tour. Het zijn dat wel leuk om mee te lopen. Dus vooralsnog valt het weer mee. Ik heb 1 buitje gehad en ik heb mijn regenpak wel even aangetrokken. Maar het zonnetje komt er nu weer doorheen. Als het goed is blijft het nu bij wat buien vandaag. How you getting on, mate? Good morning. Are you going one way or are you coming back? One more please. 470, please. Good job. Going to Rashidi, alright? Ja, maar right. Spot on, thank you. Nou, we zijn op de ferry. Ik weet niet wat het kost, ik moet wel betalen. Meteen, kunnen we meteen nog eens kijken. €5,67. Nou, we gaan varen, jongens. En deze ferry maakt dus ook onderdeel uit van de Morning Coastal route. Waar ik gisteren aan begonnen ben. Die route loopt helemaal tot na Belfast. En dan krijg je de Giant Causeway. En dan vanaf Malinet kan je weer de Atlantic Railway volgen. Dat is ook weer een hele route langs de kust. Dat gaan we ook nog doen. Nou, dit is het meeste noordelijke puntje van Noord-Ierland, geloof ik hier. Welcome to Blur Point, the easternmost point on the island. Dus ja. Regenpak maar even uitgetrokken. Als het goed is, blijft het nog voorlopig wel droog. Anders heb ik hem zo weer te pakken. Dat is wel het probleem niet. Ik heb hier net even een stukje rondgelopen met foto's gemaakt.
zou hier wel wat vlag laten poppen. Daar gaat het wel mee. Nou, hier hebben we Belfast binnen. Ik heb hiervoor nog geluncht. Tijdens een hele dikke regenbui. Hier rechts zien we een van de beroemde kranen van Samson Goliath. Ik weet niet welke deze is. Het is een oude scheepswerf waar onder andere de Titanic is gebouwd. Deze kranen zijn eigenlijk symbool voor Belfast. Koningspunt. In Belfast ben ik dus 2 nachten blijven slapen. Ik ben hier onderweg naar mijn overnachtingsadres. Ik had weer de kamer van een privé-host in een huis in de buitenwijk van Belfast. In het huis waren eigenlijk alleen hotelkamers. Mijn motor kon ik veilig naast het huis parkeren, dus ik had geen zorgen dat hij zou worden gejat. Ik wil zeggen, bedankt voor het kijken voor deze aflevering en tot de volgende.